Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Evelien Vissekoop van het Dividend Club hebben over het WISE-algoritme. En dan zou je misschien denken, wat voor algoritme? Ja, het WISE-algoritme. En dat gaat Eveline ons uitleggen, want ja, daar heb ik wel wat van gehoord, maar niet zoveel als dat Evelien kan zeggen. Evelien, welkom. Dankjewel, Tom. Zou jij het WISE-algoritme eens uiteen willen zetten en misschien ook iets daarvan kunnen laten zien? Ja, nou laat ik eerst beginnen met uitleggen wie Geraldine Wise was. Geraldine Wise was een Amerikaanse beleggingsadviseur en schrijfster. En zij heeft het boek geschreven Dividends Don't Lie. Geraldine die keek naar dividenden van bedrijven omdat zij dat belangrijker vond dan de winst die die bedrijven maakten. Het dividendrendement was voor haar daarmee de waarderingsmaatstaf. Omdat er een duidelijke relatie bestaat tussen het vermogen van een bedrijf om dividend uit te keren en de prestaties van het bedrijf op de beurs. En waarom keek zij naar de dividendontwikkeling? Omdat winstcijfers die kunnen gemanipuleerd worden en dividend kan dat niet. Als daarmee gerommeld wordt, dan zien beleggers dat meteen en dat wordt dan ook meteen afgestraft. Het maakte voor haar dus de factor dividend tot een belangrijke selectie, ja, indicator voor haar wijsalgoritme. Hey, even tussendoor, hè, want over haar is iets leuks te vertellen, want zij stond altijd bekend als G-wise. Ja, Dat moet je ook vertellen, wat is leuk. nou, na haar studie economie ging zij langs allerlei investeerders om te solliciteren voor een baan op Wall Street. En het enige wat aan haar gevraagd werd was van, goh, kunt u typen? Nou ja, daar had ze geen zin in. Dus toen is ze haar eigen nieuwsbrief begonnen. Maar omdat het toch een behoorlijke mannenwereld was, onderschreef ze haar nieuwsbrieven met G. Wise. En iedereen ging er eigenlijk vanuit dat dan een George was. En daarmee verviel het feit dat zij vrouw was volledig. Ja, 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 ik vind het prachtig, omdat je het toch heel lang hebt gehad dat vrouwen in die mannenwereld niet gewenst waren ja, en niet serieus genomen werden. En ja, ik vind dat dan prachtig, zeker omdat ik natuurlijk ook zelf mijn nieuwsbrief ben gestart, want ik was ook niet zo dat ik in de markt terecht kwam. Dan ben ik wel een man, uiteraard, maar goed. Ja, ik vind er wel dapper van haar. En ik weet hoeveel moeite zij gedaan moet hebben om dan toch serieus genomen te worden. En om dit op te starten, want wij hebben het ja, geluk van internet, maar dat heeft ja, zij toen niet gehad. Dus het is echt keihard werken voor haar geweest. Dus ja, wat dat ja, betreft fantastisch dat ze dan zoiets voor elkaar heeft gekregen. ja, zeker. Ja. Goed, en dan heeft ze dus iets verzonnen en ja, dan gaan we nu de diepte in. Wat is het dan wat ze heeft verzonnen? Nou, het blijkt dat het maken van koerswinst op zich eigenlijk al heel moeilijk is. Uit onderzoek blijkt dat 50% van de aandelen verlieslatend zijn. Dus door eigenlijk de grootste losers al te kunnen ontwijken op de beurs, heb je al de helft van de wedstrijd gewonnen. En Geraldine was het gelukt om sinds de jaren 60 eigenlijk winnaar naar winnaar te kunnen selecteren. En dat deze puur op basis van het bestuderen van de dividendontwikkelingen van ondernemingen. Daarbij begon ze eigenlijk met het selecteren van aandelen die minimaal 25 jaar dividend uitkeren. Omdat ook blijkt dat aandelen die het lang volhouden op termijn beter presteren dan aandelen die maar kort op de beurs zijn. Het wijze algoritme gaat ervan uit dat elk aandeel zijn individueel historisch dividendrendement heeft met zijn eigen afwijkingen naar boven en naar beneden. En daaraan kan je dus zien van, goh, is een aandeel nu het dividendrendement eigenlijk van een aandeel historisch hoog? Dan is het ondergewaardeerd. Is het dividendrendement historisch laag? Dan is het overgewaardeerd en is de kans op een koersdaling dusdanig groot dat je het beter kan verkopen. Ja, het leuke is dat dat deels overeenkomt met Warren Buffett, want die heeft ook alleen maar oude bedrijven.
Alleen die kijkt dan niet naar dividend. Daar heeft hij een hekel aan. Dus dat is wel Ja, grappig. Maar wel die oude bedrijven. Want die hebben vaak al meerdere cycli in de economie overleefd. En klopt. dat is dan toch achteraf gezien hè, iets wat het goed doet voor beleggers. Want we beleggen in heel veel mooie dingen. En ook ik ben erin getrapt en trap er nog steeds in van die mooie, spannende verhalen. Dat zijn bijna zeker verlieslatende transacties. En het is zo zonde, maar het is zo spannend. En dan doe je het toch. En achteraf denk je dan, oh, waarom heb ik nou niet gewoon die dividendaandelen genomen, die degelijke aandelen van bedrijven die gewoon 20, 30, 40 jaar bestaan. En Ja. ja, daar zit het dan toch in. En zij is dan met name naar dividend aan het kijken. En op welke manier ga jij daar dan mee om? Nou, er zijn zo'n 55.000 aandelen wereldwijd. En wij volgen daarvan er eigenlijk maar zo'n 350, 375. Dus heel veel vallen er al af. En van al die aandelen maken wij een grafiek waarin je goed kan zien wat, nou ja, waar het historisch laagste dividendrendement ligt en het historisch hoogste dividendrendement. En daartussendoor beweegt dan de koers. En dat maakt het ook heel visueel. In één oogopslag kan je zien of een aandeel aantrekkelijk gewaardeerd is of niet. Ik Oké. wil anders wel even een voorbeeldje geven als je Ja, dat graag. wil. Ja, Hier zien jullie het aandeel van Colgate Palmolive. Nou, Colgate Palmolive is ook zo'n aandeel. Dat is geloof ik opgericht in 1800 nog wat. Gaat ook al vele decennia mee. Het betaalt al 61 jaar een hoger dividend. En wat je hier in de grafiek ziet, is de rode lijn bovenin. Wanneer de koers die lijn aantikt, dan is het overgewaardeerd. En wanneer de koers de groene lijn aantikt, dan is het ondergewaardeerd. En je ziet hier ook als ik mijn muis over de cursor of over de grafiek beweeg. Het was in 19, of in 2024 was het ondergewaardeerd op 80,35 euro. Dat geeft aan als de koers daaronder noteert, is het koopwaardig. En afgelopen november ging het over de overgewaardeerde koers van 102,90 heen. En toen hebben wij ook verkocht. Je ziet wel aan de ontwikkeling in deze grafiek dat we gewoon geduld moeten hebben. De koers die kabbelde eigenlijk jaren maar een beetje zo rond de ondergewaardeerde niveau. En dan ineens, ja, om onverklaarbare redenen eigenlijk, gaat dat heel erg afwijken van de trend. En raakt het overgewaardeerd. ja, dat doet een beetje denken aan een Chinese boom die in 6 jaar groeit. Alleen je weet niet in welk jaar, want hij groeit in 1 jaar tot 30 meter, maar je weet niet in welk jaar dat gebeurt. Daar lijkt dit ook een beetje op. Gaan jullie dan alleen maar kopen als die ondergewaardeerd? Of zeg je van nou, nu is het alweer een leuk, interessant moment om dan toch weer te kopen, want hij zit in de buurt van? Wij kijken wel, het feit dat een aandeel ondergewaardeerd is op zich, wil niet zeggen dat het aantrekkelijk is om te kopen. Want er kunnen natuurlijk heel gegronde redenen zijn waarom een aandeel op het moment niet populair is bij beleggers. Mhm. We halen ze dan ook door de mangel en selecteren ze op een aantal punten. En elke maand maken we een selectie van 10 aandelen, waarvan wij denken, nou, deze zijn ondergewaardeerd en zijn aantrekkelijk om nu te kopen. Oké. Hey, en als iemand meer wil weten over dat WISE-algoritme, hebben jullie informatie? Ja, er is een rapport over geschreven bij ons. Dat is op de website van de Dividendclub trouwens. Het WISE-algoritme is onderdeel van de Dividendclub in de vorm van de groeidividendportfolio. En mensen kunnen zich daarop abonneren en kunnen op onze website, de Dividendclub, of het rapport aanvragen. Ja, ik zal ook in de beschrijving van deze video de link plaatsen, zodat ze daar dan eigenlijk aangevraagd kan worden. Het is gratis, dacht ik, hè? Ja, het is gratis aan te vragen. Mensen moeten wel even hun e-mailadres invullen.
en dan wordt het per e-mail toegestuurd. Nou, hartstikke mooi. Ja, en dan jullie hebben met die dividendclub ook nog gewoon een betaalde service, neem ik aan. Ja, wij zijn een nieuwsbrievenservice. Wij hebben enkel dividendaandelen, omdat wij overtuigd zijn van de kracht van dividend. Nogmaals, omdat het behalen van koerswinst ja, is gewoon een stuk moeilijker. We hebben 3 portfolio's. Een hoogdividendportfolio. Daarin staan aandelen met dividendrendementen van 8% of meer. We hebben een inkomenportfolio. Dat zijn voornamelijk babybonds voor een vast inkomen. En dan de groeidividendportfolio, waar het WISE-algoritme op gebaseerd is. En daarin zitten aandelen die stabiele dividendgroei kunnen laten zien. Oké, ja, ik zal ook daar van die services ook de links in de beschrijving plaatsen, zodat als iemand daar interesse in heeft, dan kan je dat daar vinden. Evelien, dank je wel voor jouw uitleg in deze. En ja, ik hoop dat er aandacht voor deze methode gaat komen, want het is een mooie methode. De beurs is onzeker, wordt onzekerder. We hebben een paar mooie jaren gehad. Het gaat nu anders worden, denk ik, hè, als we Trump mogen geloven. En ja, dan is het misschien wel verstandig om eens wat veiliger te gaan beleggen. En dan denk ik dat dividendbeleggen heel wat veiliger is dan zomaar op de beurs een paar leuk klinkende aandelen te kopen. Dus dankjewel voor je tijd en dat je dit hebt willen uitleggen. En misschien binnenkort nog maar een keertje. Zeker. Jij ook bedankt, Tom. Ah, goed. Tot de volgende keer. En alle kijkers, bedankt voor het kijken. Houdoe. Dag.